Als ik nu terugdenk hoe ik me toen voelde, eenzaam, angstig, alleen, dat heel erg, alleen. Ja, een hoopje shit ellende. Dat was ik. Naomi, 16 jaar, uit Deventer. Anderhalf jaar lang werd ze door een loverboy ingezet als prostituee. En dat terwijl het onschuldig begon met een beetje appen en snapchatten. Alleen later veranderde hij zich en moest ik seks met hem hebben, terwijl ik dat eigenlijk niet wou. Maar ik wist niet beter of dat was normaal wat hij zei. Daarna dacht ik, hij zou wel veranderen, maar toen kwam er een vriend mee. Of ja, met wie ik ook seks moest hebben. Toen kwam er een groep van 4 jongens met een auto. En daar moest ik dan in. En maar omdat ik niet seks met ze wou hebben, kreeg ik een pistool op mijn hoofd. En uiteindelijk had ik toch maar seks met ze gehad. En vanaf toen wist ik dat het niet meer ging veranderen. En dat het bleef doorgaan, wat ik eigenlijk niet wou. Het werd van kwaad tot erger. Van haar pooier moest ze opkomen draven wanneer hij dat wilde. Op verschillende parkeerplaatsen in de stad werd ze misbruikt. Soms door meerdere mannen op een avond. Bij het zwembad, op de parkeerplaats, op een skatebaan. Allemaal waar mensen 's avonds niet komen eigenlijk. Overdag wel, maar 's avonds niet. Soms ging ik er elke avond heen, soms niet elke avond. Maar ja, elke keer kwam er wel een man of 2 of 3. Een schrijnend voorbeeld hoe het mis kan gaan in de illegale prostitutie. Een jaar geleden werd in Oost-Nederland het prostitutiecontroleteam opgericht. 24/7, biedt ze zich aan. Dit team probeert situaties als die van Naomi te voorkomen. Overijssel, plaats. Nederlandse Chantal, Sammy, Lady Jada, Maria, Nieuw. Op internet gaan we kijken of iemand zich aanbiedt voor seksuele handelingen. En dat betaalde seksuele handelingen. En wij doen ons voor als klant en maken een afspraak met iemand. Wij weten niet wie dat is. Want degene die zich aanbiedt op het internet, die is anoniem. Die staat daar vermeld met een mobiel telefoonnummer of een mailadres. Wij maken een afspraak en we komen dan ergens op een onbekende plaats terecht. Op het moment dat wij daar inderdaad iemand aantreffen of meerdere prostituees, en wij stellen vast dat er sprake is van bedrijfsmatige prostitutie, maken wij een bestuurlijke rapportage, die stellen wij op en die stellen we ter beschikking aan de gemeente. In totaal werden er in Oost-Nederland het afgelopen jaar 100 situaties aangetroffen waarin sprake was van illegale prostitutie. In 3/4 van de gevallen gebeurde dat in huizen. In enkele gevallen waren er op 1 adres meerdere prostituees illegaal bezig. In totaal 127. Vaak werkten ze voor pooiers die ofwel de ruimtes regelden, dan wel voor het vervoer zorgden of de afspraken maakten. In 7 gevallen was er sprake van mensenhandel. In het verleden was het zo dat een slachtoffer mensenhandel op het politiebureau kwam, aangifte deed en dat wij het terug moesten rechercheren. Wat we nu zien is, omdat we aan de voorkant zitten, wij ook echt selecteren op de advertenties waarbij mogelijk sprake is van mensenhandel. Dat is ons belangrijkste criterium. Wij aan de voorkant komen, iemand uit de anonimiteit halen, deze anonimiteit neerzetten bij een overheidsinstantie zoals gemeente, belastingdienst en andere politiecollega's, waardoor een wijkagent bijvoorbeeld zicht krijgt op zo'n meisje, waardoor hulpverlening zicht krijgt op zo'n meisje. En dat leidt tot allerlei signalen die dan mogelijk gemeld worden. En dan praat ik over signalen die mogelijk wijzen op mensenhandel. Ik zie hier dus inderdaad een jong meisje, 22 jaar, Nederlands, die zich dus 24/7 aanbiedt. Op zich is dat wel bijzonder. En ze staat er ook inderdaad met haar gezicht niet op. Dus de kans is groot dat hier mogelijk wat aan de hand is. Dat er veel risico is op wantoestanden blijkt als we zien hoeveel advertenties er iedere dag online komen. Dus een andere erotische marktplaats, Sexjobs, is ook een hele grote. 1000 tot 1200 per dag in Oost-Nederland. En dat getal blijft stijgen.
Het aantal vergunde seksinrichtingen daarentegen is gedaald van 85 in 2013 naar 68 nu in Oost-Nederland. Voor ons Arnold Stam van het prostitutiecontroleteam is daardoor meer risico op rotte appels. Ja, ja, juist ook omdat er geen toezicht is. In de vergunde prostitutiesector is er toezicht door een beheerder, doordat er allerlei regels gesteld worden aan de prostituee, maar ook aan de omgeving waarin ze werkt. In de illegale branche is er geen enkel toezicht, omdat niemand weet wie zich achter die anonieme advertentie verbergt. Ik werd bedreigd door mijn loverboy, met mijn zusje, met mijn moeder, met mijn neefje, met mezelf. Wat zei hij dan? Dat als ik niet zou luisteren, dat mijn zusje de volgende was. Dat hij wist waar we woonden, waar mijn moeder werkte, waar papa werkte. Dus je hield het maar stil? Ja. Geen toezicht, meer wantoestanden. Het prostitutiecontroleteam scrolt daarom iedere dag door de vele advertenties. In dit geval zie ik dat ze 23 jaar oud is en onder haar uiterlijk staat Europees. Dat betekent dat ze waarschijnlijk niet Nederlands is, maar waarschijnlijk een Oost-Europese dame of wat dan ook. En deze dame biedt zich 7 dagen in de week aan, behalve 's nachts. Voor Naomi werd het prostitutiecontroleteam te laat opgericht. Zij viel ten prooi aan een pooier. 1,5 jaar lang moest ze in Deventer mannen afwerken op de achterbank van een auto. En ze was niet de enige. In het bos was het wel, Wegelenveld. Daar zag ik meerdere meisjes, meerdere jongens. Allemaal in auto's. Een alarmerend beeld. De illegale prostitutie in Oost-Nederland rukt op, met mensonterende situaties tot gevolg. Naomi lukt het om eruit te komen. Ze durft inmiddels, na veel therapie, weer vooruit te kijken. Ik denk dat ik sterker ben geworden. Meer voor mezelf opkom, niet over me heen laat lopen. Door schade en schande? Ja.